Braaksma wennet in Jusses en volgt het nijs vanuit Afghanistan op de voet. Hij zocht de wanhoop van de mensen die het op de vlecht binnen van de Taliban. Ja, dat is natuurlijk onvoorstelbaar. Toevallig zit ik al door de week heen. Maar de vrouw door de telefoon wat foto's te bezien. En daar kwamen een paar oude foto's uit Afghanistan bij. En toen zei ik, kijk, die lietse jonkies die je nou staat, die aan de wapens misschien wel in de handen. Dat weet je net. Hè? Dat is wel heel in die 10 dienst van je bent en nu weet je net wat ze nood hebben. En dat is heel spittig, ja zeker. Braaksma ziet in 2009 in Oeruzgan en 3 jaar later in Kunduz. Bij hulp van tolken onderschept hij berichten van de Taliban. Een paar keer kwam hij midden in gevechten te lonen. We zagen de signaal mooi om de zinnen gaan. En uiteindelijk moesten we daar natuurlijk zo snel mogelijk bij dat ze bermbom verstellen is. En dat is echt bad. Daar ben we zelf op reden. Gelukkig geen skiën, of in ieder geval persoonlijke skiën net. Dus daar ben we heel goed voor gaan. Heel goed. Ik nog maten verlen? Nee, en dat is natuurlijk zeer dankbaar dat ik daar geen maten verlen heb. Er is discussie of de missie van Nederland en de andere westerse landen wel geholpen had. Braaksma joodt dat zijn onwijsgens net voor Neerwest had. Ik denk dat wij het zetje wel plannen hebben. Dat we zien laten kunnen aan die mensen daar wat er mogelijk is. Ze hebben internet, ze kunnen andere dingen opzoeken. Ja, hopelijk komen ze tot het besef dat deze nieuwe vorm die er nu is, dat het is en dat ze zelf in opstand komen.